Assalamu alaikum mensen, welkom bij een nieuwe vlog, waarschijnlijk storytime. Het is vandaag zondag en vandaag de hele dag thuis gezeten, voornamelijk lopen editen, beetje documentaires gekeken, dat soort dingen. Zoals je ziet, ik heb mijn nieuwe jack aan, mijn PSG jack, en dit is niet zonder reden, want het is namelijk best wel koud buiten en het kan zo zijn dat het misschien gaat regenen. Ik heb mijn auto ook even uitgeleend, dus daarom heb ik gelukkig nog wel een andere vervoersmiddel waarop ik kan reizen. Maar ik ga gewoon even chillen, even naar buiten, even frisse lucht halen. Waarschijnlijk komt het dan zo'n storytime aan. Dus, laat de storytime maar beginnen. Of vlog. En ik zeg volg. En ik zit weer in de auto. En op verzoek van een heleboel mensen dacht ik bij mezelf van, weet je wat, ben ik wel scherp. Dat is niet het verzoek van mensen, maar het verzoek was, wanneer komt er weer een storytime? Nou, nu is hij er dan. En ik dacht op mezelf, weet je wat, ik ga naar huis, ik ga even storytime opnemen. Maar nee, ik heb het nog nooit in de auto gedaan. Volgens mij dan, uit mijn hoofd. Nee, volgens mij heb ik het nog nooit in de auto gedaan. In ieder geval, ik ga het nu in de auto doen. En deze storytime gaat over alle gestoorde dingen die ik heb meegemaakt in mijn buurt. Ik ga gewoon vanaf jongs af aan, zeg maar. Ik ga met leeftijd, zeg maar, met stapje steeds omhoog. De eerste keer dat ik getuige was van iets helemaal gestoords in mijn buurt, was toen ik 7 jaar was. Ik zat op de bank. Ik zat te kijken naar de overkant. En ik zag een vrouw in de verte, zag ik al lopen met haar tas. Een vrouw, een blonde vrouw. Ze liep gewoon met haar tas. Die hield ze heel stevig vast. Daar liep ze gewoon zo mee. Op een gegeven moment kwam ze, zeg maar, zo het hoekje om en ik keek gewoon recht naar haar toe, zeg maar, vanaf mijn huis naar beneden. En toen zag ik in de verte 2 jongens, en ik ga het echt nooit meer vergeten, 2 jongens, allebei een zonnebril en allebei lange bruine haren achteren. En een zwarte leren jas, zwarte broek, en ze zaten op een snelle scooter, een 180 runner waarschijnlijk. Ze reden de vrouw tegemoet. En ik dacht bij mezelf, ze reden op de stoep. En die vrouw liep zo. Ik dacht van, kijk uit, straks botsen ze tegen elkaar aan. Wat gebeurt er nou? Die jongens reden langs haar. En op het moment dat ze net voor haar kwamen, pakten ze haar tas vast. En trokken ze die tas met haar mee, zeg maar. Die trokken ze zo van haar af. En die vrouw, die maakte een hele pirouette. Uiteindelijk was haar tas weggetrokken. En ik zat daar. Even kijken. Focussen. En ik zat daar te kijken, zo van, wat is hier net voor mijn neus gebeurd? Nooit kijk ik uit het raam, kijk ik een keer uit het raam, gebeurt er zoiets geks. Mijn moeder zit naast me, ik zeg, kijk, die vrouw, haar tas is afgepakt. En die vrouw, zei die dit, ha, ha. Zij wist niet wat zij moest doen in haar tas. Ze wilde politie bellen, zat haar telefoon waarschijnlijk, alles zat daarin. Wat doet ze? Zij rent in die kant, zeg maar, waar die jongens op reden. En ja, wat ga ik dan nog doen? Ja, ga ik gewoon moeten zeggen, bel de politie, klaar, gebeurt zo gebeurd. Ja, uiteindelijk hebben we niks gedaan. Ik heb nooit onze tas teruggekregen, waarschijnlijk niet. Maar dat was de eerste keer dat ik getuige was van echte criminaliteit. Toen was ik 7 jaar oud. Vervolgens praten we ongeveer, volgens mij, 2-3 jaar later. Het was avond, ik lag in bed te slapen. Het zijn meerdere verhalen trouwens, mensen. Dus ik lag te slapen in bed en op een gegeven moment hoor ik mijn moeder schreeuwen. Hey, wat doen jullie? Stop hem, afkeizen! Hou op! Ik dacht bij mezelf van, er gebeurt hier in dit huis iets geks. Dus ik ren vanuit mijn kamer zo, richting mijn moederkamer. Kijk zo, ik zie mijn moeder is uit het raam aan het schreeuwen naar iemand. Ik zeg, wat doe jij? Zij zegt, er zijn 2 jongens aan het inbreken. Ik kijk zo, aan de overkant. En ik zie letterlijk 2 jongens, waarschijnlijk jongens, helemaal bedekt, zwart gekleed. Zie ik het glas inslaan van de kallesvaart. Dat is een soort van net zo'n kruidvat. Die zie ik het glas inslaan en ze waren iets daarachter aan het pakken, in een zak aan het stoppen. En mijn moeder, je weet toch, oude garde, die denken bij zichzelf van, ik ga schreeuwen, misschien schrikken ze wel, rennen ze weg. Nee hoor, die jongens die gingen gewoon door. Mijn moeder denkt ook niet bij zichzelf van, ik moet politie bellen. Ze kende het nummer van politie niet eens. Dan zegt ze tegen mij van, bel politie. Bel 112. Ik was aan het snitchen, 9 jaar oud, snitchen ik daar zo. Ik bel zo. Ja, ik zie nu een inbraak gebeuren. En die vrouw zegt, ja, waar dan? Ja, bij mij in de straat. En waar is dat dan? Ja, gewoon Den Haag. Ik ken de straat niet eens. Ewa, uiteindelijk, mijn moeder die zei van, ja, dit, dat, zo, zo. Ewa, je ziet gewoon hoe die jongens daar zo hun zak aan het vullen waren. En toen reden ze weg, en toen renden ze weg.
En net veel later kwam de politie. En die zag dat, die stonden daar zo. En op een gegeven moment zagen ze mijn moeder daar ook bij het raam staan. En ze zei tegen mijn moeder van, wilt u een verklaring alsjeblieft afleggen? Dan komen wij wel naar u toe, naar boven. Mijn moeder zegt, nee, geen politie hier. Nee, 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 nee. Ze zegt, ik heb jullie gebeld. Ga maar die dief zoeken. Klaar. Raam dicht, slapen. Jij, Juze, slapen. Oké, uiteindelijk was er niks gebeurd. Ik weet niet of ze gepakt zijn of wat dan ook. In ieder geval. 2 jaar later. Toen gebeurde weer een inbraak. Maar dit keer was het een grappige inbraak. Waarom? Ik hoorde het zelf. Ik hoor op een gegeven moment hoor ik glas. Ksh, ksh, ksh. Ik hoor glas dat ingeslagen wordt. Ik kijk zo vanuit de woonkamer zo naar beneden. Je hebt er zeg maar aan de overkant bij je een drankwinkel, alcoholwinkel. En wat doet die? Wat is daar een man aan het doen? Die is tegen dat glas aan het slaan. Op een gegeven moment heeft hij dat glas kapot geslagen. Jozef weer. Hallo? Politie? Den Haag? Is een man nu aan het inbreken? Ik zie hem nu kijken daar. En hij was bezig gewoon met inbreken. Uiteindelijk kwam de politie. En die man zag de politieauto. En wat doen mensen normaal gesproken? Die rennen weg. Deze man niet. Deze man ging door. Hij moest het glas kapot hebben. Hij moest in die winkel gaan. Wat bleek nou? Uiteindelijk hoorde ik dat later. Deze man was dronken en wilde dus meer alcohol halen uit die winkel. Och jongen, als ik dat vroeger allemaal had gefilmd. Maar in die tijd had ik geen dingen om te filmen. Had ik gouden beelden echt. Waar jammer dat ik dat soort dingen nu niet meemaak. Oké, wat was er nog een keer gebeurd? Was een keer een vechtpartij. Ik hoorde opeens mensen schreeuwen. Allemaal vanuit mijn huis. Mijn huis, het lijkt wel een ghetto-buurt. Terwijl het juist bekend is als een van de rustige buurten. Ik kijk zo naar beneden. Ik zie 2 groepen. Ze zijn met elkaar aan het ruzien. Trekken heen en weer. Op een gegeven moment iemand trekt een mes. Steekt die jongen precies hier langs. Gewoon zo met een mes. En die jongen had zo'n... Maar in die tijd was de Marokkaanse jongen. Waren die matjes heel erg in. Had zo'n matje, zo'n krullende matje. En hij stak hem... Hier zo in zijn ogen, bloed overal, uiteindelijk een heleboel bloed daar op de grond. Later toen ik naar buiten ging, daar zo kijken, zag je ook allemaal bloed en dat soort dingen. Maar ook uiteindelijk allemaal weggerend, niks gebeurd. Ook een keer gebeurd, was een keer een auto, dronken gasten zaten erin. Wat gebeurt er? Op een gegeven moment, ik hoor een hele harde knal. Ik hoor de boef. Ik rennen, mijn moeder kijken zo uit het raam. Ja hoor, hier zit een auto. Is gewoon tegen een lantaarnpaal aangebotst in de avond. Gewoon die lantaarnpaal was stond eerst zo'n dikke lantaarnpaal. Net zoals, kijk hè. Net zoals die paal daar zo voor ons. Die paal was gewoon helemaal omgebogen. Die auto had gewoon die paal helemaal omgebogen tot die in de sloot kwam gewoon. En die auto die stond daar stil. Die jongen stapt uit. Hij schreeuwt. Op een gegeven moment begint die jongen daar te schreeuwen. Het is mijn fout. Het is mijn fout. Het is mijn fout. En wij stonden op het balkon en de buurvrouw naast ons die stond te kijken, die oude vrouw, die zegt, ja, jongeman, we weten dat het jouw fout is. Op een gegeven moment werd hij zo boos, sloeg hij de portiek, je hebt daar een portiek, heb je zo'n glazen deur, zo'n glaas iets, zeg maar, bij die deur, sloeg hij dat kapot, kwam de politie, en wat gebeurt er? Die auto die daar stond, die is de sloot ingegaan. Ja hoor, die stond zo, en uiteindelijk vervolgens is die de sloot ingegaan. Waarom gebeurde dat soort dingen niet nu? Waarom kan ik dat nu niet filmen? Way, yo. Als ik dat soort dingen had gefilmd. Ah, yo. Maar dat soort gekke dingen gebeurden er allemaal in mijn buurt. Voor de rest heb ik niet echt... Ik heb wel eens een keertje bij mijn neef. Hoorden we een keertje hele harde... Bah, bah, bah. Gewoon schoten. Uiteindelijk later we kijken zo. Volgens mij stonden we zelfs in het balkon. Uiteindelijk vonden wij later... Vonden we van die hulzen, van kogels gewoon. Vonden we gewoon in de straat. Was gewoon geschoten daar zo. En wij stonden daar in de balkon. Ja. Dat is mijn storytime, mensen. Op verzoek van een heleboel mensen. Storytime. Nou, dit zijn dan een heleboel verhalen wat er is gebeurd. Oh ja. Ook nog een leuke verhaal om te vertellen. Er was een buurvrouw. Oh ja. Dit was ongeveer toen ik in de 2e klas zat van de middelbare school. En wat ik altijd had, ik had een ritueel. Ik ging altijd naar huis toe, na schooltijd ging ik altijd een dutje doen. Een uur, 2 uurtjes ging ik altijd een dutje doen. En dan bleef ik in de avond dan laat wakker tot 3, 4 uur omdat ik aan het gamen was of iets of weet ik veel wat. In ieder geval, ik deed een dutje rond dat tijdstip. Maar op een gegeven moment hoor ik geklop op mijn deur. Mijn moeder zegt tegen mij, Jozef, er is politie hier en ze willen jou spreken. Ik denk bij mezelf van, ik ben net wakker,
Ik heb niks gedaan. Ik kom van school. Waarom wil de politie in godsnaam mij spreken? Uiteindelijk was het de wijkagent. Dus die wijkagent, mijn moeder liet hem naar binnen in de woonkamer. Ik kom, of nee, mijn moeder die stond voor, die wijkagent stond voor de deur. Ik loop naar de deur toe. Ik groet hem zo. Hij zegt, mag ik naar binnen komen? Ik zeg, ja, kom naar binnen. Wij zitten zo. Hij zegt tegen mij van, Youssef, heb jij plantenbakken naar beneden gegooid? Ik kijk hem aan. Zo van, really? Plantenbakken naar beneden gooien? Ik zeg tegen hem, meneer, waarom zou ik dat in godsnaam doen? Wat voor plantenbakken? Welke plantenbakken? Wij hebben niet eens plantenbakken. Zij zegt ja. Hij zegt ja, van de buurvrouw beneden van de eerste verdieping. Die zag dat jij plantenbakken naar beneden gooide. Ik dacht, oh! Zij zag dat ik plantenbakken naar beneden ga gooien. Waarom zou ik in godsnaam plantenbakken naar beneden gooien, meneer? Ik zeg, heeft u bewijs? Waar zijn die plantenbakken? Laten we meteen DNA-onderzoek doen. Laten we kijken of mijn vingerafdrukken daarop zijn. Hij zegt, ja, nee, het gaat erom dat zij iemand heeft gezien die haar plantenbakken. Ze zegt, dat buren aan de overkant hebben het ook gezien. Ik zeg, nee, stop, dat kan niet. Ik heb geen plantenbakken naar beneden gegooid. Ik ga niet eens naar de eerste verdieping toe. Wat heb ik daar te zoeken? Ik ken die vrouw niet eens en dan moet ik naar de eerste verdieping toe om plantenbakken naar beneden te gooien. De agent vond het ook belachelijk dat hij daarvoor kwam. Hij zegt, ja, geloof me, ik heb wel wat beters te doen. Ik zeg, ja, dat heeft u zeker. Uiteindelijk ging die weg. En die vrouw stond zo sneaky te kijken naar beneden. Gewoon van beneden, zo naar boven. Ik kijk zo naar haar. Ik scheld haar helemaal uit. Ik zeg, jij. En dat was een Belg. Jij Belg, jij vuile Belg, dit en dat. Ik zeg, ga ik plantenbakken van jou naar beneden gooien? Waarom zou ik in godsnaam plantenbakken van jou naar beneden gooien? Waarom? Sindsdien, elke keer als ik haar zie, zei ze, ik groet haar niet. Ze woont nog steeds daar. Ik groet haar niet. En als ze, ik weet nog een keertje. En dit was volgens mij zelfs een jaartje geleden of zo. Stapte ik de lift in. En om een of andere reden. Wat was het ook alweer? Ging de liftdeur ging gewoon dicht. Ik zat op mijn telefoon. Op een gegeven moment zei ze van. Dankjewel dat je de lift open hield. Dat hoorde ik op het laatste moment. Ik stak snel met mijn hand ertussen. Ik zeg haar: als je wilt dat ik de lift open hou, ik heb u niet eens gezien. Moet je dat gewoon zeggen? Moet je niet gelijk zo'n grote mond geven? Zei ze, ja, ik ga protten, joh. En niets nutten, je hebt niks te doen. Je wilt alleen maar mensen lastigvallen. Dat is wat mensen afstand van nemen. Geloof me, ze gaan alleen maar voor problemen zorgen. En op een dag ga je boos worden, dan ga je fouten keuzes maken. Daarom. Maar goed, dat was mijn story time. Een heleboel verhaaltjes wat ik allemaal heb meegemaakt in mijn buurt. Verschillende dingen dus. Vond je dit nou een leuke story time? Laat ook even jouw storytime. Wat heb jij allemaal meegemaakt in je buurt? Laat even weten in de reacties. Vond je het een leuke storytime? Doe even blauw duimpje omhoog. Vergeet jullie niet om te abonneren op mijn kanaal. Vergeet jullie ook niet om hieronder reacties achter te laten. Vergeet jullie ook niet om dingen te vergeten. Want zoals jullie weten, sluit ik altijd af met een... Pauw! Sylvana ging bij Denk. Werd bedreigd door Ingrid en Henk. Kwam uit de kast, Holleder die zit weer vast. Op de vlogs deed Biggie bij Pauw. Zero Fox vond dat niet lauw. Geert je wil steeds minder. Maar...